Kiwanis Club de Rooische Ladies presenteerde zaterdagmiddag hun tweede kookboek, Venrayse Favorieten. Een boek met gerechten die iets te maken hebben met Venray. Nou, eigenlijk staan daar mensen in die iets met Venray hebben, die uit Venray komen of in ieder geval een connectie hebben met Venray. En die op een of andere manier mensen willen laten delen in hun favoriete recept. Dus geen culinaire hoogstaande recepten alleen maar recepten waarvan jij vindt als kok dat je daar graag anderen in wil laten delen. We hebben echt ook 150 recepten binnengekregen. Dat was begin dit jaar, januari. En daar hebben een aantal topkoks uit Venray, uit de restaurants hier in Venray, die hebben daar een selectie uit gemaakt, waardoor er nu 50 recepten in het boek staan. Zo'n 10 jaar geleden brachten de 22 dames al eens een kookboek op de markt. Waren onze eigen favoriete recepten. Dus ieders favoriete heette dat. En dat was zo leuk om dat samen te doen en dat was zo succesvol. Ook omdat we daar natuurlijk de opbrengst die we daarvoor hebben gaat naar het goede doel. Dat we zeiden we zouden zoiets eigenlijk weer moeten doen. Maar goed, dat is veel werk. Daar gaat heel veel energie in zitten. En uiteindelijk hebben we gezegd, dan gaan we dat, na 10 jaar waren we zover dat we zeiden, dan gaan we dat weer doen. Maar dan gaan we niet hetzelfde doen. Dan gaan we het toch in een iets andere vorm gieten. Want weer onze eigen recepten indienen, dat was niet wat we wilden. Nee. Een van de koks, wiens gerecht is verschenen, is Ankje Verhoeven. Zij stuurde haar vezelbommetje in. Omdat het bij ons thuis erg favoriet is. Met name op bijvoorbeeld, net als vandaag een zaterdag. Dat komt de pan op tafel en dan kun je lekker met tortilla chips uit de pan met een glaasje wijn makkelijk en gezellig eten. En een vezelbommetje is een hele gezonde, lekkere en gezellige maaltijd. Is het makkelijk om te maken, jouw recept? Heel makkelijk, kan iedereen. Iedereen die niet kan koken, kan dit. Ja, het is echt heel makkelijk. Voor de opbrengsten van het kookboek heeft de Kiwanis Club uiteraard een bestemming. Een kunstspeelwerk in het Odapark. Wij hebben gehoord van de curator van het Odapark dat hij vooral op zoek was naar kunst, waardoor het Odapark ook opengesteld zou worden en waarin kinderen welkom zijn die kunst niet iets zien als alleen maar om op een afstand met de handen op de rug naar te kijken, maar er ook echt daadwerkelijk op, aan of iets met te kunnen. En dat hele creatieve proces van het maken tot een kunstwerk wat er echt toe doet, waar kinderen graag voor naar het Odapark komen, dat sprak ons zo aan dat we juist zeiden, daar gaat de opbrengst van ons kookboek naartoe. Ja, wij zijn heel blij dat we vanaf nu het hier vandaag verkopen, maar straks ook op plekken zoals bij het Rooiboek hier. Mensen kunnen nog altijd online bestellen en dan kunnen ze het bij de Pertstal ophalen. Over een week of 2 komt het ook bij Guido van Dijk. Via een spaaractie komt het bij hem in de schappen te liggen. Dus we hebben op meerdere plekken, hopen wij, de verkoopkanalen.